Kevin, jij gaat mee met mij. Goed, jong. Kevin niet tot gaan. Ja, Johnny, ik pak Kevin mee. Hè. Salut, hè. Stilzitten, Kevin. Oh. Oh my god. Yes! Dank u voor het wachten, Kevin. Kevin, kom naar hier, vent. Hey, mensen. Dit is weer een nieuwe Minecraft mod. En weer regent het in deze Minecraft-wereld. Maar zoals je in het begin zag, heb ik Kevin naar hier gebracht. En heb ik deze constructie gemaakt voor hem. Eigenlijk puur een ja, villager farm voor mendingboekjes. Ja, ze zitten hier nog maar net in. Ze zijn nu al aan het wortelstrijden. Is this the moment? Come on, geef me die mendingboek, villager. Oei, what the f***? Dat is de snelste baby dat ik ooit zie geboren worden. Hoe dan, we Kevin? Even langzaam bij Adirach voor zijn brewing stand te gebruiken. Don't tell him, don't tell him. Hehe, die, villager. Allee, geef me mending. Mending! Dus ja, je weet hoe dit werkt. Je gooit een potion of weakness op hun en geeft hun elk een golden apple. En dan mag je weer wachten. Ondertussen ook een warpstone gemaakt om daarmee een waystone te maken. En waar ga ik jou plaatsen? Hier. En voor de naam obviously Tarkas. En dan industrial maybe? Klinkt goed. En zo kan ik easily teleporten naar mijn maten en terug. En nu kort weer terug naar de villagers. Ik kan nu diamond armor maken en enchanten voor een mending op te zetten. Nou, nu dat ik mijn full diamond setje heb, tools en armor, ben ik klaar om weer verder te werken. Hè? En nu kan ik alles herstellen in plaats van 30 iron shovels te maken voor heel dit terrein te terraformen. Maar kijk, ik had het leuke idee om hier iets neer te plaatsen. Voor de wood binnen te laten komen. En daarvoor heb ik veel framed blocks nodig. Dus ja, hier ben ik weer met een framed blocks. En als je nog altijd niet door hebt wat ik eigenlijk aan het bouwen ben, dat is eigenlijk puur een van. En die framed blocks zijn zo handig, want ik wil 3 transportbanden in de van hebben. En zonder de framed blocks zou het veel te breed uitkomen. Ook deze side edges zijn nice. Nou, dan moet ik ook alles weer terug verwijderen van de binnenste. En zoals je ziet heb ik een grote plaats hierin. Nou, dit zijn alle frame blocks die ik nodig had. Ziet er best goed uit, al zeg ik het mezelf. En ja, alles moet weer opgevuld worden. Dit is trouwens een chiseled wall. En grey wool wheels, want cobblestone trekt op niets. En voor de voorkant gebruik ik concrete. Zwart voor de onderste touch. En white concrete voor erbovenop. Je kunt natuurlijk de vooruit niet vergeten. En achteruitkijkspiegels natuurlijk. Levers als zogezegd de ondersteuning ervan. En 2 buttons als handvaten. Hallo. Aloha. Is dit hier station Noord zo te zien? Ja. Wat komt hier met je van alles? Ik zie dat je eindelijk iets gedaan hebt met Create. Ik ben trots op jou. Dat is het enige dat ik heb gedaan tot nu toe van Create, by the way. Het is een stap, snap je? En maar ga je nu niks meer doen met die andere sunset plaats daar? Ja, maar ik wil eerst hier nog wel aan verder werken voordat ik daar begin. Je parcours afwerken. Ja. Je smiley is veranderd van kleur. Ja, ik was weer afgeleid, maar nu weer verder met de machines. Een paar transportbandjes leggen voor het hout te verplaatsen. En ik dacht, laat ik maar een vloertje plaatsen ook. Uit deze mooie granite blok. En dan was ik weer afgeleid en ben ik begonnen met de garage te maken. Oh my god, oh my god, oh my god. Ja, I guess that's what you call ADHD. Oh, dit is echt zo sick. Dan was ik eigenlijk bezig met de transportband aan te sluiten op elkaar. En ze moeten in de chunk blijven voor de chunk te laten loaden. Dan heb ik weer een muurtje toegevoegd. En ik heb voor het eerst een dirt blok gebruikt als roof. You will never know. He will never know. He will never know. Ik heb juist erop ingelezen. Dit is letterlijk een Mario shell, Mario Kart shell. I wanna try this, I wanna try this, I wanna try this, I wanna try this. What? Oh my god! I'm gonna do it again.
Oh my god. Oh my god. You're mine. En dan moest ik een beetje plaats beginnen maken voor de main room waar dat de transportbanden toekomen voor dan in de van naar boven te komen. Alles goed, jongen. Tuurlijk dan. Ja, ik stond even kijken. Hey, ik wist niet als je shift op een transportband dat je gewoon stil bleef staan. Ah, dat is toch gewoon niet. Meneer is al bijhard geprogressed in de game, wist niet dat hij kan shiften. Dat is eigenlijk wel aan handen, Dat is want ik echt word vast al handen, ja. meegesleurd hier Ja, dan. ik sta nu op mijn transportband Wat, te nu moet je mine. wakker testen. Ah ja, dat werkt. Ik weet, bij mijn gold farm gebruik ik like, zo van die bridges hé, in dat gebouw. Als je die ding vlak boven een transportband zet, dan gaat die transportband jou nog steeds voorbij duwen. Nee, Dus dat ben je is serieus? fucking annoying, holy shit. Trouwens, had je niet door dat je eigenlijk verplaatst bent van waar dat je AFK bent gegaan? Ah ja, dat heb je een verzet. Ik heb je helemaal verduwd en ik dacht ik ga hier opnemen, een leuke reactie horen. En meneer begint gewoon te praten alsof dat er niks Nee, maar gebeurd ik dacht het eigenlijk, ik kan me niet herinneren dat ik in de fucking XP farm, want het was gelijk direct weg. Van het moment dat je begon te praten, was gelijk zo, dat gedacht was zo direct weg. Nee, nee! En dan komt het hier in deze gearbox, gaat het omhoog, komt het weer naar beneden en powert deze band. Wat dat. Ah ja. Je kunt hier ook gewoon cogwheels voor gebruiken. Hè? Nee, maar kijk, als je hier een kleine zet, hè, dan op dat blokje hierboven zet je een grote. En dan hier zet je weer een kleine. En dan zet je hier nog een shaft. Dan gaat die ook verder gaan. Want dat is fucking expensive, die shit. Ja, maar nee, ik ga het zo laten, want kijk, anders is het niet mooi qua bloks. Oh ja, Want ik mooi, heb ja. hier. Allee, het zit iedere keer in min zo van deze. Waar ben je naartoe? Ah, what the f Ah, is dat hier? En kijk links en rechts, waar is Jona naartoe? Let op, hier word je ja, doorgeglitcht. oh Ja. fuck, ja, Gewoon ah laten oké, gaan, gewoon laten gaan. hola dan. Ja, ik ben er al 10 keer doorgetiefd. En trouwens, check dit. Oh wat, dat is cool. Jona, kom, check deze. Maar kijk, ik ga dit pakken. Oké, wacht hoor. Kijk, hè. No way, ik gewoon sport spelen met We dat spelen ding. gewoon Mario Kart! Oh, her is dat ding. We kunnen daarmee mobs attacken, hè? Dus als ik dit doe. Bro, oh her je farms. Bro, je is een kill. Dit is allemaal een kill. Holy shit, dat is OP. Dus ja, deze room ziet er al pretty good uit. Wel redelijk leeg, zoals je kan zien. Hier staat niks, daar staat niks. Genoeg plaats voor als ik iets moet bijbouwen. En als we nu naar boven komen, gaan we eens kijken hoe ik het gedaan heb. Dus hier heb ik twee gearboxes en een vertical one. Hier ook en daar ook. Dan moet ik kijken voor een power source hieraan toe te koppelen. Ook heb ik al een kleine layout van hoe dat ik het ga bouwen, de factory. Jullie denken waarschijnlijk, wow, is dat hier, jong? Maar het gaat allemaal wel sens maken als er meer gebouwd is. Onder de transportbanden ben ik nu een plaats aan het vrijmaken voor de banden te laten poweren. En de power haal ik van de transportbanden ondergronds. Dat is eigenlijk van de wood farm. En dan natuurlijk, ja, wil ik deze room ook heel mooi maken. Ik was al twee mooie. Oh Let's shit, go. instant op elkaar gaan staan. Sint-truiden is moeilijk te halen. Sint-Truiden? Tridents. Oh ja, heel mooi. Zijn die Ik ook Sint-Truiden. Ja, ik Sint-truiden? hoorde Sint-Truiden. Ik had ook Sint-Truiden gehoord. Wat, sombrero? Ah, je wilt er maar één voorkomen. Bene, show me the head. Oh! Holy Oh shit, man. shit! Ja, je Het kan heeft full twee pro. armor. Hoeveel heeft een diamond head? Helemaal. 3 armor en 2 armor toughness. Nog eens twee en ook Oh, nog eens. krijg je nu Hoeveel? Oh. de durability te zien of niet? Ja, het heeft de durability. 182. Mijn diamond helmet heeft 363, dat valt nog mee dan. Voor de sombrero? Voor een sombrero, amine. Ah. Nee, dus, het is eigenlijk een halve pilaar geworden nu. Jawel. Is dat van die Venom shit in de Nether? Doe niet zoveel damage. Oké, ja, nu al. Is dat van die Venom shit? Van Die die mug? bloodsuckers. Ja, dat is wel cool. De sucker 3000. Ja mensen, en ondertussen is deze kamer ook al ver. En dat is eigenlijk het enige dat in deze room staat. Maar ja, I want to keep it clean, you know.
En zoals je kan zien, de transportbanden draaien allemaal richting de hangar. En dan in de volgende aflevering gaan we eindelijk beginnen met de houtfabriek af te werken. Dat heeft lang geduurd. Ik kreeg het leuke idee om mijn interieur eindelijk eens af te werken. Dus hier heb ik een paar kasten voor mijn hout. Puur als opvulling. En als we naar boven gaan, heb ik hier nog een paar kisten geplaatst. Een lampje en een mooi schilderij. En hier dan de Animal Directory. Hier komt de research van animals en stuff. En de bedroom is eigenlijk de enige plaats die nog niet echt iets aangepast is. Nou, dit was dan de chaotische video. Dus als je het leuk vond, laat het weten door te liken en te commenten. En vergeet niet de subscribe button aan te duiden. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Goodbye!